Het beeldhouwcentrum van Koudem bestaat 10 jaar. Het is vestigen in een pand midden in het dorp en er gebeurt een hele soort. En het leuke is dat het werk dat de cursisten de maatje ik in het hele dorp weer tjenkomst. Want kunst jet onder de mensen te wezen en net ergens voortstoppen in een kost, vinden ze derde. Nou, het 10-jarige jubileum dat vieren ze nou met een community art project. Dat wil zeggen dat de Koudemers nou zelf ik mooi denken moeten. En het gebeurt alweer onder leiding van 2 professionele community artists. Het beeldhouwcentrum zit op een prominente plek in Koudem, midden in het centrum. Want kunst is voor elke een, is de gedachte. Overal in het dorp staan in de beloft kunstwerken die toch cursisten maken binnen. De droende kracht hierachter is Herma Bovenkerk. Ik vond het prachtig om midden in het centrum van Koudem een kunstcentrum neer te zetten. Ja, het was natuurlijk een voormalige discotheek, dus er is enorm verbouwd. En wat ik toch wel heel boeiend vond en wat ik ontdekte toen we het gekocht hadden, was eigenlijk dat mensen gingen zich wat bemoeien met de verbouw, bewoners van Koudem. Zet je wel de goede ramen in. Ik dacht, ja, daar moet je wel iets mee doen. En in de loop der jaren heb ik ook gedacht, en zeker nu we het kunstcafé hebben, heb ik gezegd van, ik vind eigenlijk dat het ook een café voor het dorp hoort te zijn. Ja, dat is wel fantastisch, hè? Ja. En ik dacht op een gegeven moment van, eigenlijk zou ik heel graag wat meer willen. Ik wil eigenlijk nog meer naar buiten. En community art was voor mij al belangrijk, omdat ik dacht, als ik verder naar buiten wil, hoe gaan we dat dan doen? En ik heb 2 kunstenaars gevraagd, Iris Honderdos en Arno Peters, van kunnen wij jullie de opdracht geven om te zeggen, hoe krijgen we de bewoners van Koudem betrokken bij kunst? Precies een goede punt vonden. Toen wij hier op 30 april waren, toen zagen wij dat eigenlijk in elke straat hier in Koudem hing de vlag uit. En het was zelfs moeilijk om een huis te vinden waar geen vlag buiten hing. Dus in het kort is het idee geweest, we hebben mensen aangebeld, gevraagd, wilt u op de foto in uw eigen voordeur met iets wat u mooi vindt? Het hoeft niet kunst te zijn, maar iets wat u prachtig vindt. En vervolgens mogen wij dan een vlag daarvan maken en die aan uw gevel hangen. Iedereen reageerde heel enthousiast eigenlijk. Soms wel van, ja, ik heb niks met kunst of ik weet niet wat ik moet kiezen. En wij probeerden dan uit te leggen van het is heel laagdrempelig. Het hoeft geen kunst met een grote K te zijn. Het hoeft niet uit een museum of een galerie te komen. Maar gewoon iets wat je hebt gekocht of wat je hebt gekregen wat je mooi vindt. Ik vind het zelf mooi omdat het is toch authentiek. En dat wie toch een stukje nostalgie vind ik. Het is een leren jasje dat ik nooit vet was zal. Deze heet Hoefinia en deze heet Hoefie. Hallo! Hoi. Hoi. Hoe is het? Daar ben je maar weer, hè? Ja. Ja, we blijven maar aanwaaien bij jou. Wat hè? Ja. Nou, Vaste hartstikke leuk. Nou, Houdt er nog steeds prima ja, aan? hij hangt nog steeds. En iedereen vindt het prachtig mooi, hoor. Ja. Ze vroegen dus, hebben we hem ook iets van kunst in huis? En wil je me dat ook even zien laten? Nou, mijn man had dus de klok en ik had dus die bal. En die bal die heb ik vroeger een keer gekregen van een vrouw. En daar had ik een bloemversiering gemaakt. En als dank daarvoor kreeg ik die mooie vaas. Nou, hier is hij. Het is een rake gestookte bal. Die vrouw die beeldhouwde dus ook. En ze deed ook een hele hoop aan keramiek. En hij is heel mooi. Maar en ik heb hem dan altijd in de vensterbank. En dan denk ik, nou, ik zet hem uit mijn andere huis, hak het in de vensterbank en nou hier weer. En dan ik er even over, maak hem even schoon en denk ik, oh, wat ziet er mooi uit, wat best mooi. Wij bedenken een idee, vragen de medewerking van de bewoners, maar uiteindelijk voeren wij het wel uit. Dus wij gaan wel zoeken wat voor soort vlag moet het zijn, hoe moet die hangen. Ja. Er zit ook denkwerk in van moet de vlag recht hangen of moet het een banier zijn schuin. En als we nou aan weerskanten een foto doen, wat voor materiaal moet het dan zijn. Dus je bent wel degelijk als kunstenaar mee bezig. Ja, wij bepalen eigenlijk de vorm en de mensen zelf bepalen de inhoud. Ja. Datgene wat er te zien is. Het doel wie om de Koudemers meer bij de kunst te beloeken.
Had je dat gevoel dat dat slagen is? Nou, in dit geval wel, want ze hebben dus door het hele dorp hebben ze overal die beelden zetten en in het park en die vlaggen dus. Ja, ze lopen er allemaal na en ze vragen ook allemaal waarom is dit? En dat is natuurlijk wel hartstikke mooi. Kunstenaar Anke Brandenhorst had voor haar community art kunstwerk contact zocht met de bezoekers van de bibliotheek die het bij sluiting bedriegen werd. Ze had met lezers een installatie over een boek maken. Je community art is dat ik dus mijn inspiratie heb, weet wat de meesten sissen. Dus je kan het net vooruit denken. Je moet elke keer moet je één stapje verder. Eerst praat ik over de bibliotheek. Wat betekent de bibliotheek? Dan keer je erop en dan heb ik bij Iris en bij Arno West en die zeiden van probeer er meer de diepgang in te gaan. Dan heb ik het er meer over van oké, wat betekent lezen van je? Maar waarom lees je? En wat doet het lezen? Wat doet een boek met jou? Nou, en dan ga je daar maar verder. En zo bouw je het kunstwerk eigenlijk op. Door middel van wat de meesten gezegd hebben. Was het ook een valkuil voor Anke dat ze niet te veel met haar eigen project of haar eigen kunstwerk bezig ging en toch het community art voor ogen moest houden? Als ik eerlijk moet zijn, wel ja. Ik denk wel dat maar dat is logisch, want ze is van huis uit beeldhouwer, voor zover wij weten in ieder geval. Ja. En dan ben je heel erg 1 op 1 met je materiaal bezig. Jij bent in directe interactie en community art is precies tegenovergestelde. Je moet juist heel veel laten beïnvloeden en zelf eigenlijk jezelf wegcijferen. En wat ik heel goed vond van haar is dat ze er gewoon een paar uur is gaan zitten. Gewoon gaan kijken wat er is gebeurd, met wat mensen praten. En dat is dus echt van buitenaf inzoomen naar binnen, waarbij ze uiteindelijk op dit boek De Vlieger eruit komt. Community art is natuurlijk ook, het begint bij iets wat je raakt. En dan ga je onderzoeken. Het is dus niet een kunstenaar bedenkt iets en mensen passen zich erbij aan. Nee. Je doet onderzoek en vanuit het onderzoek ontstaat het. En daardoor ontstaat een project wat ook van mensen is. Het andere gedeelte misschien ook nog niet onder de aandacht.